half april reed ik langs de noordelijke rondweg van Meppel en daar zag ik deze zwartkopmeeuw. Dat vind ik een hele mooie meeuw. Hij lijkt behoorlijk veel op de kokmeeuw, maar er zijn toch een aantal hele duidelijke verschillen die je zo meteen ook goed kunt zien. De zwartkopmeeuw is even groot als de kokmeeuw, maar heeft een echt gitzwarte kop en een vrij dikke helderrode snavel met een gele punt. Hij heeft geen zwart in de vleugelpunten, die zijn helemaal wit. Ook de ondervleugels zijn wit. En de witte oogring die bestaat uit twee halfjes, één boven en één onder. De kopmeeuw die heeft een chocoladebruine kop, die schuin is afgesneden van de witte hals en die is nagenoeg recht. En hij heeft zwarte vleugelpunten en in de vlucht heeft hij een witte voorboeg. We hebben dus de kokmeeuw al een aantal keer kunnen zien de afgelopen periode. De zwartkopmeeuw is oorspronkelijk een vogel van de Middellandse Zee, die de laatste tientallen jaren steeds vaker naar Nederland komt en daar is gaan broeden, met inmiddels wel een slordige 3000 paardjes, voornamelijk in de zuidwestelijke delta en Noord-Holland. Vaak beginnen ze te broeden in een kolonie van kokmeeuwen. En kokmeeuwen die kunnen enorme kolonies hebben van 1000 exemplaren en dan is het vaak zoeken geblazen om daar een zwartkopmeeuw uit te vissen. Inmiddels zijn we trouwens bij de Groene Jonker in Zuid-Holland beland, waar we deze zwartkopmeeuw zien. Ja, die stomme draad van het hek is hinderlijk, maar ik hou niet van photoshoppen. En zo zie je tenslotte ook in het veld, maar hij loopt natuurlijk wel een beetje klunzig door het beeld heen. Dit is zo'n kokmeeuwenkolonie in de kop van Drenthe, Zuidlaardermeer. En hier hebben we geen zwartkopmeeuwen gevonden, maar je ziet wel, dat is nog niet een heel makkelijk iets om er daar eentje uit te vissen. Langs diezelfde randweg in Meppel zagen we deze roek. Roek is zo'n zwarte kraaiachtige die heel veel lijkt op de zwarte kraai die we vorig jaar al hebben gezien, al in vlog 1 van Vogelen met Paul Sager. En de roek die kun je heel goed onderscheiden van de zwarte kraai aan zijn grijze naakte snavelbasis. Dat zie je hier heel goed. De snavel is ook meer dolkachtig en puntig. Hij heeft een nogal klein hoofd met een beetje recht voorhoofd, een beetje een punthoofd. Loopt doorgaans wat meer rechtop dan een zwarte kraai. En hij heeft steviger bevedering aan de bovenbeen. Dus daar heeft hij een soort broek. Dat is een goed kenmerk. Zoals je ziet is de roek een koloniebroeder, heel anders dan de zwarte kraai. En dit is een fikse kolonie. Ik tel zo oppervlakkig 150 tot 200 nesten achter een woonwijk. Dus of de bewoners daar nou heel happy mee zijn, dat is de vraag. De roek heeft een wat rauwere, hollere, krassende roep dan de zwarte kraai. Daar kun je hem ook aan onderscheiden. Minder makkelijk onderscheid, toch echt voor gevorderden, is zijn vlucht. Die is energieker dan die van de zwarte kraai. Die heeft altijd een beetje langmoedige manier van een vloeiende vleugelslag. En hij heeft ook een wat meer waaiervormige staart. En ze spelen meer in de lucht met schroefbewegingen. Dat doen zwarte kraaien eigenlijk nooit. Hier hoor je duidelijk die holle, wat donkere, rauwe roep van de roek. Hier een roek op zijn nest met weer die duidelijke kale snavelbasis. Overigens hebben jonge roeken dat niet. Dat is verwarrend en daardoor kunnen die wel meer op een zwarte kraai lijken. Zaten daar ook een paar koutjes, dan kun je mooi het verschil zien. Dat is trouwens ook een koloniebroeder, maar dan in holte van bomen. Dan zie je de witte iris en een vrij klein snaveltje vergeleken bij de roek. En je kunt ook goed zien dat hij veel kleiner is dan de roek.
Tot slot nog gewoon voor de mooi een shot van een zingende mannelijke rietgors bij de Groene Jonker. Gewoon een prachtig gezicht en een leuk geluid. Nou, dat was hem. Tot de volgende keer. Dag!